Ja. Ik ben Vita. En ik ben Welke. En wij vinden schotjes heel erg leuk. Ja, wij vinden het heel leuk, want Ja, dat wordt het eerst. nee, Lem is het eerste. Dan zijn we door die broertjes. Nou, Allah die is heel vervelend. Ja, op welke scootjes zie je? Ja, de Bart. Ja, de bal. En op welke Sinterklaas? Ja, de Pin. Ja, de Pin. Maar die maar je kan En op welke scootjes zie je? Hij is heel net op de school. Oh, oké. Nou, Lem een kampioen, hè? Nee, Oh, iemand volgens. nou. Wij gaan met Nee, dat winnen we oh, wij net. gaan net wat erover. Wij winnen er bijna. Wat zeg je? Wij gaan er bijna voor. Bijna punt. Ja, wij zijn gewoon hartstikke. Ja, ik ben net. Nou, Dobis, ik ben krek in het schoenen dat ja. Nee. Oh, nou, vind ik wel.